Er was daar een keer een wuveke met de namen van een akse. En ze kost haar veranderen in een koe. Ja, oei. Ik was hier juist iets aan het inspreken voor Wilding. Die luisterapp. Dat is dus een app vol met spannende verhalen die je alleen hier in het Bergmolenbos in Roeselare kunt horen. Ze liggen wel verborgen. Je moet dus door dat natuurgebied wandelen, dolen feitelijk. En dan kunnen ze horen. Ik zeg dolen omdat ze meestal naast de paden liggen. Dat is spannend, hè? En avontuurlijk ook. Ja, hoe meer dat je durft verdwalen, hoe meer verhalen dat je hoort, hè? En je kunt dus op het einde van de wandeling, want er is wel degelijk een einde, hoeveel dat je ook verdwaalt, zelf iets inspreken in die app. Een legende van uw oma of uw opa, tante of nonkel. Want al die verhalen die je hier hoort, die zijn dus al van generatie op generatie doorverteld aan elkaar. Hè. Dat is feitelijk erfgoed van hier. Hè. En als je een heel, heel straf verhaal hebt, dan zou het zomaar eens kunnen dat als jij de volgende keer naar hier komt, dat jij je eigen verhaal hoort. Dat is straf, hè? Maar je mocht ook gewoon inspreken wat je ervan vond, hè, van die wandeling. Dat kan ook. Maar bon, mijn verhaal was nog niet af, hè? Er was daar een keer een wuveke met de namen van een akse. En ze kostte veranderen in een keun. Een bakker had dan al zijn keuns uit de roeren afgekapt. En dat wuveke had dan ook geen oor meer. En sedertien droeg ze altijd een wilde muts. Voilà, het staat erop. Van de wereld tot de